avond werd de nieuwe naam van het Seniorenorkest Venray en Omgeving bekendgemaakt in de Oesterham in Oostrum. Goed beste mensen, met ingang van vandaag, 19 oktober 2017, gaat het Seniorenorkest Venray verder onder de naam Orkest Royal. Na zoveel jaren heeft het Seniorenorkest, nu Orkest Royal, een nieuwe naam en dat heeft meerdere redenen. Op een jaarvergadering in april 2016 oppert een lid van moeten we toch eens niet van dat oude imago af van seniorenorkest. Later werd er zelfs nog aan toegevoegd, dat associeert zich iedereen met rollators en met scootmobiels en allerlei aanverwante artikelen. Moeten we die naam niet eens veranderen, want er zijn een aantal criteria waarom het eigenlijk niet meer past bij het genre wat wij maken. Om eerlijk te zijn, zijn we een jaar lang bezig geweest met uitvogelen van wat voor namen vinden we nou lekker bekken en wat is echt vernieuwend. En toch op het Venrayse. Vandaar werd het Royal en eigenlijk is dat in het leven gekomen omdat onze Wim met een arrangement kwam, eigen arrangement, Royal Village polka. En dat gaat eigenlijk over Rooi en zijn dorpen. En toen hebben wij gezegd, Rooi staat voor Venray en Al staat dan voor alle kerkdorpen. Het orkest heeft een groot repertoire en daar zijn ze met recht trots op. Vele genres, bijvoorbeeld een door de dirigent gearrangeerde Rooise polka, tot en met Bad Romance van Lady Gaga, bezongen door Riet Martens, zangeres van het orkest. Al een lange tijd is het orkest met haar 20 leden bekend onder de bewoners van Venray en daarbuiten. Het bestaat nu 29 jaar en we vonden het in de opmaat naar het 30-jarig feest, eigenlijk volgend jaar, een goede aanloop eigenlijk om eens te gaan kijken ook naar die nieuwe naam. En daarop verder gaan, liefst nog 30 jaar. Er is geen ontkomen aan een natuurlijk verloop en toch blijven de leden oefenen en spelen met veel plezier. Is er wellicht nog plaats voor ijverige, geïnteresseerde muzikanten? Het zou wel welkom zijn en dat is eigenlijk, bij de trombones zitten we een beetje krap, hebben we er nu 2 en daar komt er hoogstwaarschijnlijk eentje bij. En we zitten met de trompettengroep aan de binnenkant en op die leeftijd is het razend moeilijk om een echt goede trompetist, een eerste trompetist te vinden. Want die moet je met een lampje gaan zoeken. We houden er wel een paar, maar die zijn nog echt jong. En dan hebben we nog het combo wat we hebben. We hebben 1 keyboard, maar we willen eigenlijk nog graag een gitaarspeler bij. En die eigenlijk een beetje van al het markten thuis is, die zou wel heel welkom, erg welkom zijn. Hoe kan men zich aanmelden? Er komt een naam met een e-mailadres, komt nog bij de brief in de PLMA's. En daar kan men reageren, men kan naar ons reageren, men kan ook naar Wim reageren om muziek te willen maken bij ons. Het blijft niet alleen bij oefenen, want het gezelschap van het orkest gaat graag in op uitnodigingen om vervolgens naar hartelust te kunnen gaan spelen op locatie. Wij spelen overal, op de pleinen, op kiosken, of het nou voor Fairtrade is in Venray Centrum, of op het museum De Locht in Milderslo, of bij het Korthoemsmuseum in Griensveen, Deurne. We spelen overal. En mochten ze ons vragen om in bijvoorbeeld 1,5, 2 uur muziek te maken bij een 50-jarige bruiloft, doen we met alle plezier. De orkestleden zijn nog lang niet uitgespeeld. Wat ik net zei, ik hoop de komende 30 jaar onder deze naam.